kort op de kaart stond als centrum van de auto-industrie, wordt VDL Nedcar meer en meer omgevormd naar een productielocatie voor defensie. En ook vandaag weer hoog bezoek bij de fabriek in Borren. Bij een bijeenkomst voor de Limburgse maakindustrie samen met Defensie is onder andere demissionair minister Brekelmans aanwezig. En verslaggever Jos van den Broek die is ook in Borren. Ja, Jos, tientallen miljarden gaan er naar de productie van defensiematerialen. Wat gaat VDL daarvan maken? Ja, dat blijft een beetje de grote vraag. We weten in ieder geval dat sinds begin deze maand de grootschalige productie van militaire drones op gang is gekomen. Een proces wat normaal jaren duurt, ja, heeft het hier in een half jaar gedaan. En dat ook tot grote tevredenheid van het ministerie en van staatssecretaris Gijs Tuinman. Je ziet wel dat we hier wel degelijk komen voor productie, slimme productie van zowel batterijen als voertuigen, onbemande systemen misschien wel ook richting de toekomst. Dus echt wel degelijk high-tech, maar ook snel kunnen aanpassen. Dat is ook belangrijk. Dat kunnen ze hier bij VDL in Borren. Want je ziet ook in de Oekraïne dat elke paar maanden je weer andere technologie nodig hebt. Dus het zal over significante aantallen banen wel gaan. Ik zie dat ook dat de bedrijven hier, meer dan 200 Limburgse bedrijven hier vandaag ook zijn, daar uiteindelijk ook wel naar kijken. Maar hier kan dat. Dit is echt nog een groeisector in Nederland. We hebben er niet zo heel veel van, maar hier in Borren kan dat. Jos, ik spreek je zo meteen verder, want een van die bedrijven die ervan kan profiteren is Eviant, met locaties in Geleen en Heerlen. En dat bedrijf maakt onder meer helmen en kogelvrije vesten van de sterkste vezel ter wereld, Dyneema. Hier testen we materialen voor onszelf, maar ook samen met klanten. En dit is ook een product wat Defensie kan gebruiken? Ja, dat is zeker een product wat Defensie al volop gebruikt, al sinds meerdere decennia. En dan moet je denken aan kogelwerende vesten, helmen, platen die in vesten gaan, maar ook voertuigbepansering. Het toverproduct dat hier in Heerlen als halffabrikaat wordt gemaakt is Dyneema, dat de innovatie steeds sterker en lichter van gewicht wordt. Bijvoorbeeld de Costa Concordia, die was gekapseisd, is vlot getrokken met touw gebaseerd op Dyneema, gemaakt hier. En hetzelfde geldt voor de boot die scheef lag in het Suezkanaal, die vlot is getrokken. Dit is een dun touwtje. Wat kan dat trekken, wat kan dat dragen? Dat is 15 keer sterker dan staal. Dit is toevallig een voorbeeld van een Britse helm, gemaakt door een Engels klant, maar wel met ons materiaal. Maar we zijn ook leverancier van Dyneema aan de fabrikant die de helm maakt voor het Nederlandse leger. Op een schietlocatie in de kelder wordt getest hoe sterk de vezel precies is, als kogels of scherven van granaten inslaan. Het bedrijf overweegt een nieuwe productielijn bij Gemmelot en dat levert vele tientallen extra banen op. Alleen bestaat de vrees dat te veel Europees geld voor defensie verdwijnt in China of Amerika. Dus als wij geld doneren aan de Oekraïne, dan zie je bijvoorbeeld dat Oekraïners er Chinese kogelwerende vesten en helmen voor kopen. En dat zou in eerste instantie dat geld terug moeten vloeien naar de Europese defensieindustrie. Wat zou u minister Brekelmans van Defensie willen zeggen? Nou, dat hij allereerst in Nederland probeert dat te secureren. Dus zeker te stellen dat er Nederlandse producten gekocht worden en geleverd worden aan de Oekraïne. Maar dat hij dat ook uitdraagt binnen de Europese Unie. Ja, Jos, eerder zijn al contracten getekend voor militaire productie in Borren. Het gaat dan onder meer om militaire drones. Maar er zijn dus meer mogelijkheden daar. Ja, er zijn meer mogelijkheden. Je wil eigenlijk zeggen wat in de civiele maatschappij van toepassing is, zou je ook voor de militaire toepassing kunnen gebruiken. Het voorbeeld wordt genoemd van Emma Shoes in Zuid-Limburg. Die kunnen ook legerschoenen maken. En zo noemt minister Brekelmans van Defensie nog enkele voorbeelden wat die techniek die hier wordt ontwikkeld ook nuttig kan zijn voor de maatschappij. Nou, bijvoorbeeld als je kijkt wat voor technologie er in drones zit, dat gaat bijvoorbeeld om batterijen, maar dat gaat ook bijvoorbeeld om sensoriek, dat gaat om hele lichte materialen, onderzoek als het gaat om zwaartekracht bijvoorbeeld. Ja, dat zijn dingen die kun je inzetten voor de luchtvaart en voor allerlei andere toepassingen, maar ook voor drones die kunnen worden ingezet voor defensie. Dat heet vaak dual use, die term die wordt gebruikt, maar zo zie je dat voor heel veel technologie dat inderdaad geldt. Je kunt het voor allerlei toepassingen kun je het inzetten, ook voor defensie. En daarom roepen we bedrijven, ondernemers, techneuten op. Denk ook na, het werk dat je dagelijks doet, kan dat ook nuttig zijn voor Defensie. Ja, dat was minister Brekelmans van Defensie. De bijeenkomst hier loopt op zijn einde. Die ondernemers zitten nog steeds hier uit Brabant, uit Limburg. Ja, en die hopen uiteindelijk een klein stukje van die miljoenentaart die Defensie te verdelen heeft, straks misschien wel mee naar huis te nemen. Dankjewel, Jos van den Broek bij VDL in Borren.